Pronostiek voor vandaag, ik denk een overwinning voor de thuisploeg, 2-1. Mijn pronostiek voor vanavond 3-2 voor ons Excelsior. Ja, de eerste helft had ik de indruk dat we het vrij goed onder controle hadden. Alleen heeft de scheidsrechter daar anders over gedacht en heeft hij de wedstrijd een beetje doen kantelen door niet de juiste beslissingen te nemen. Eerst denk ik aan de strafschopfase waar de speler rood moet krijgen. En de tweede fase was tot Regales alleen doorgaat. Ja, ik ken Veldwezel door en door. Ik denk dat ik ze dit jaar 4 keer aan het werk gezien heb. Ik weet wanneer we die ploeg ruimtes ontnemen, dat ze niet hun tik-tak voetbal kunnen spelen. Ze hebben niet de individuen die iets kunnen forceren, maar ze hebben een tik-tak spel. En weerom, gelijk als in de thuiswedstrijd vandaag, opnieuw kunnen lamleggen. We spelen hele snelle, hele agressieve voetbal. Dat is de voetbal die ik graag zie. Dit heb ik deze week ook op de training gezien. Vorige week hebben we ongelukkig verloren. Daar was het de eerste 10 minuten niet aanwezig, maar voor de rest hebben wij na nieuwjaar dus constant dit voetbal gespeeld. Like a G6.